voor eens neer te zetten, want er zijn 2 oortanen. Vandaag 2. Ja. Noemt dat weer dat liedje, of houdt dat weer dat liedje van die tuin en van Amsterdam? Nu dan weer. Als de lente komt, dan stuur ik jou troepen uit Amsterdam. Zo dus. We gaan naar het keuken of? Ja. We zien eens nummerplaat kijken. Kijk, hangt dat in camera. En als dat niet lukt, moest ik de code ingeven. Lukt dus niet. Nummertjes staan in de rond, 57, 8, dus het is aan die kant. Kost 17, hè? Ja. Hoe noemt dat hier? Camperplaats Jachthaven Biesbos. Allemaal uit elkaar. Niet tegen de anderen, ja. Ja, mijn dat voor tegen kort, niet, €30. Ja. Kom, als er uitschroot met die elektriek. Oh, we mogen aan elektriek aan. Ja, joh. Dat is een bereden. Moet ja zeggen. €30. Maar ja, we zijn hier in Holland, hè. En in Hollandse Vriestuin is not done, hè. Dat is waar ik goed heb. Zo, ik weet niet verder. Nu ja, we gaan naar jachthaventje. Het helemaal goed slapen, hè. Ja. Het helemaal goed slapen. Door het jachthaventje. Dat niet missen. Kan je wel niks doen. Vandaag, mag ik binnenkomen? Ja. Mag ik binnen, om goed te beginnen. En nou, kom in. Wow. Begin met een P Ja, en het ene het Ita. Ah ja, en maar 4 looksoorten hier. Ja, van een bordje. Do not enter. Or put on your gas mask. Op 1 risico. Turken doen eerst? Ja, ja, hier. De havenmeester. Ah ja. Wat een boys van het spel. Wow. Lekker. Salad, you can roast it Small, like yeah. cakes or tarts. Here, all I do is broken with a bit of olive oil. Let's go. Dat moet op een serie. Ja. En dat is? En de booster af. Ja. Ja. En condensloos venster. Voilà. Maar dan heb ik een filmpje moeten maken. En dat moet doen. Maar van alles moet een filmpje in. Ja. Maar ook voor die in Frankrijk hebben en die zeggen dat dat niet werkt. Dat werkt wel, maar je moet een beetje geduld hebben. Dus maar nou, is goed niet. Voor jou? Jong, wandelschoenen om te gaan wandelen in Ierland, hè. Dus liefst waterdicht. Hè. Come all you young rounders, and the story I'll tell. Dus de camions en de bussen hier hebben Ja. Dus dat is niet van wederwouders en goederen. Nee. Ja, het verbod wordt vrachtwagen geldt niet voor ons. Nee. Ongeacht de tonnage die eronder Ja, staat. dus een camiontje met een onderbordje van de tonnage, dat telt niet. Ja. Dus het bord met alleen maar tonnage, dat wel. Ja, hè. Dat is de verwarring soms. En ik ken eigenlijk nog maar weinig, heel weinig plegen had, op straten had, waar ik zeg van pushen. Maar hier niet in, omdat meer dan 3 ton nog wegen. Dat is eerder zeldzaam. Maar eerst heb je ook toch voor het slapen van. Ja. Op paasweekend. En eerst proberen een Wouwbrug, Maria Logis. Een soort camperhoeve. We zijn er op huisjes. Eerst daar in plekken. Die bewaarden. Where the laughter would flow
Goeiedag. Hallo. Hallo, ik ben John. Hey, welkom op onze boerderij. Ja, dankjewel. Ik heb hier een mooie tekening Ja. van onze boerderij. We staan nu even bij deze auto's. Ja? Ik ben net even het brugje gekomen. Ik breng jullie even bij de camperplaats daar zo. Ja. Hier is het. Chateaubriand, Cotalos, van alles nog wat. To the farm. En we kennen ze hier ook nog een melkhuisje. Beetje koos, beetje eiers. Ja. Melk, karmelk, en hier. Bruin melk dan. Hoe is dat? En hier kun je krentelen. En nu, hoe ben je daaraan? Ah, Premaps, ja. Leert lezen. Doe je no. Kijk, en dat zijn hier blonden, die naar beneden wisten. Dus de zon zit hier tot het westen in de grond voor de dier. Dat was een grapje. Sorry. Ja? Huh? Dat er daar toch een serieuze planning moet achter zijn. Want dan moet hier blijven bloeien tot en mee. Ja, dus ik veronderstel dat er hier... Want die bloeien, kan dat niet, hè? Dat en nee, is die? Nee. Ja. Ja? Ben al te vroeg zeden van een bruidworst? There he goes again. Because it looks a little bit like a crown. And this plant is often planted in near royal palaces, therefore the decoration of this statue. And the king's crown, if you sniffle on it, you get high because it smells like hashish. Oké. Okay. Fijn dat we die zijn. Ja, tijd weer van dat, hè. Massa ook weer hebben nog. Kun je op je zondag, hè? Met een fiesta kun je nog niet op je gemak van je een beetje genieten. Staan eens te kijken wat hij aan het doen zit. Frustrerend. Zonder toch.
Maar ik word hier een beetje druk zeg. Christine. Ze stroomt toen, hè. Dat was moeite. Johan, wat heb je aan dit toe gezien? Ja, hè. De eerste verwondering is al zo van wauw, schoon. Dan achter 10 dust bloembol. De volgende 20 dust zei je van, ah ja, nee. Dat staat hier altijd of niet, hè? Ja. Maar het is goed dat we vroeg gekomen zijn. Dus dat is een teppie, als je dat hier allemaal ziet, komt vroeg. Je hebt dat gezien dat we van echt weg erin zijn aan het keuken nog. En wat zijn we nu? Mijn nommetortje uit. We staan op zijn favoriete plek, aan de westerskant. Ossenesse, aan de vuurtoren. En de vuurtoren, misschien gaat er in het paard. Hier is het parkingje. Je kunt hier bootje kijken. Ja. Maar wat dat er nog belangrijker was, dan een plekje vond voor ons neer te zetten. Want er zijn 2 hoogtaan hier vandaag. 2. 1 past. 2. Ga je direct zien. Het is de ronde. En we moeten naar de ronde gaan kijken. Dat stuk hier tussen. En zie je de volgende keer. Ah. Van de Oude Kruisstraat richting Oude Kwartier.